Die luchtjes gaan halen, 150 gram. Ja, ik heb 120. Ik heb er nog in de thuis liggen. Als je dat afgestopt is, rond. Ja, flat gebouwd. Boem, slag op die flat. Druk op de bolstad. Ga je een metertje 25? Ja, ik heb mijn sliet gepakt. Daar jongen toen zo'n AVK was. Is er nog een sliet of niet? Heeft hij hem gegooid zo hè, in het loons. Omdraaien, je gooit hem op een veldje, stond ik al bij. Ja, wat is sliet? Zat een potje. Dat is zo mooi, ja. Ik zal het helemaal. Alright. Hoppakee. Dat ik aan de mond toe. Maak ze zelf. Ja, een beetje die want met er toch wel fijn aan doen. Te veel hè. Je ziet. Oh! Oké, zo. Ja,